Richard Groenendaal, ploegleider van de Rabo Cross ploeg. Hoe graag zou jij Lars Boom erbij willen hebben deze winter? In onze ploeg. In onze ploeg, dat zal niet haalbaar zijn. Maar nee, ja, Lars zal wel weer willen gaan crossen. Net als vorig jaar, enkele wedstrijden. En dat is meer in functie van de voorbereiding op het wegseizoen. En ik heb begrepen dat hij zelf ook nog niet helemaal duidelijk heeft van wat en tot hoe lang en welke wedstrijden precies. Dus eens even afwachten. Maar puur als Nederlandse cross supporter zoals ik die ben, zou ik het zeer fijn vinden als Boom een mooie winter ging crossen. In ieder geval tot en met het WK. Ja, en dat WK, zegt hij net, dat ga ik niet rijden. Nee. Ja, dat is voor ons Nederlanders heel vervelend natuurlijk. Ja, dat is jammer. Dat is zeker jammer. Kijk, op dit moment is de stand van zaken bij de elite dat we geen echte kans hebben voor een podium met de elite renners die op dit moment rondrijden. Nou, als Lars Boom mee zou doen aan het WK, dan hadden we wel een kans voor een podium. En dat is nog helemaal niet zeker dat dat ging lukken, maar die kans was het dan wel. Maar dan moet hij wel vanaf nu daar alles op gaan zetten. En dat is natuurlijk weer niet te rijmen met zijn wegcampagne. En toen vroeg ik aan hem, voel jij iets van een morele verplichting om mee te doen aan het WK? Ik bedoel, het is dichtbij. Waarom zou je het niet doen? Je kunt het in één dag op en neer doen. Ja, dat zou kunnen, maar nou, in principe zou ik zeggen, ja, hij kan het er ook gewoon bij doen. Hij zal door het WK te rijden en na het NK, wat hij vorig jaar als laatste wedstrijd heeft gereden, nog 3 weken eraan plakken. Hij zou misschien nog een trainingskamp gewoon op de weg kunnen doen, daartussendoor. En dan het WK rijden. Dan zou hij in mijn inziens geen slechtere ronde van Vlaanderen van gaan rijden, denk ik. Maar er komt natuurlijk een heleboel stress en druk bij kijken. Kijk, als Lars Boom zegt, ik ga het WK rijden, dan verwachten wij, zoals wij hier nu ook staan, verwachten wij dat hij voor het podium meedoet. En niet gewoon om mee te doen. Maar dat is toch ook een reële verwachting? Ja, en dat is ook een reële verwachting. Maar dan snap ik wel dat hij ervoor kiest om te zeggen van, nou, ik ga niet aan die verwachtingen tornen. Ik ga gewoon mijn eigen plan doen. Ik ga ook niet denken dat mensen, of ervoor zorgen dat mensen gaan denken dat ik wereldkampioen ga worden. Ik ga gewoon zeggen dat ik niet meedoe. En dan heb ik meer rust in mijn voorbereiding. Ik denk, hij als crossliefhebber, wat hij ook is, zou hij ook heel graag meedoen. Maar puur door de randverschijnselen zal hij zeggen van, nou, ik laat maar me voorbij gaan. Totdat hij misschien een paar dagen van tevoren toch zegt van, ik doe mee. Dat zou zomaar kunnen in dit geval? Ja, als hij ingeschreven wordt, dan zou dat kunnen. Dan kan hij altijd starten. Maar op het moment dat Lars Boom op de startlijst staat, dan is het kalf al verdronken. Ja, dan duikt iedereen bovenop hem, ja. En dan weten de Belgen ook hoe laat het is. Ja, precies. Dus dan is het niet meer anoniem. Nee. Zou wel mooi zijn. Ja, het zou mooi zijn, maar Kokzijde is ook een heel moeilijk, moeilijk parcours, denk ik, voor Lars om daar daadwerkelijk die mannen het vuur in de schenen te leggen. Kijk, als het een cross is zoals Treviso, waar hij ook wereldkampioen is geworden, dan kan dat. Dat is een vrij makkelijk parcours. Dat is meer op conditie, maar Kokzijde is toch een cross-specifiek parcours. En ik zeg niet dat het niet kan, maar het is een stuk moeilijker als op een ander parcours.